De banaan. Er was eens een banaan, die was helemaal recht. Hij werd op een schaaltje met vruchten gelegd. Hij keek al de vruchten heel vriendelijk aan en sprak toen: "Goedemiddag, mijn naam is Banaan." Het appeltje zei: "Een banaan, kom, kom, u maakt ons wat wijs hoor, bananen zijn krom." De kastruiven riepen: "Wij zijn niet zo dom, vertel ons geen leugens, bananen zijn krom." De peer snoof: "Wat zegt u? Daar schater ik om. U kan wel goed jokken, bananen zijn krom." "Ach," zei de banaan, "ik ben werkelijk echt. Eén enkele keer is mijn soort wel eens recht." Maar niemand geloofde de arme banaan. Zo lag hij daar dagen bedroefd en ontdaan. Toen kwam in dat huis een meneer op bezoek. Die had een geweldige scheur in zijn broek. Hij kwam langs de fruitschaal en draaide zich om. Dat zag de banaan en die lachte zich krom. "Och," riepen de vruchten en keken hem aan. "Wij waren abuis, u bent toch een banaan. Vergissingen komen veel voor in het leven. Misschien wilt u ons deze fout nog vergeven?" Dat wou de banaan en hij wou ook vergeten. Het slot, als je nadenkt, dan zul je het wel weten. Toen werden ze allemaal opgegeten.